Na een aflevering afwezigheid keer ik, Mathies, terug in de basis als host. En verder starten ook onze vaste waardes Marnik, Christophe en Siebe opnieuw. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Marnik, Christophe, dank u wel voor jullie vertrouwen. Ik heb het begin van de aflevering met Siebe gehoord en jullie hadden veel vertrouwen in mij voor dit weekend voor Luik-Bastenaken-Luik. En het is terecht gebleken, want ik heb het uitgereden, maar ik raad het niemand aan, want ik vond het verschrikkelijk. Het was ongelooflijk zwaar. Het zwaarste dat ik op een fiets heb meegemaakt, denk ik. Ja, ik heb dat ook meegemaakt gisteren. Het zwaarste op een fiets. Er is een fietstochtje gemaakt met de familie. Mijn schoonvader was erbij. Maar die heeft een elektrische fiets en ik een gewone. En die vertrok windop tegen 26. Heb je in zijn wiel gezet? Nee. Gezegd tot zelfs op een terras. De nieuwe wereldrecordhouder in de marathon, die zou jullie voorbij gelopen. Ja. Onder de 2 uur, ongelooflijk. Ja. Christophe, jij hebt La Redoute ooit wel al opgefietst, hoorde ik. Ja, heb ik ooit gedaan. En hoe was jouw ervaring daarop? Viel mee. Ik ben het helemaal vergeten. Het is al even geleden dan. Het is al een paar jaar geleden, ja. Oké, Ja. dan... Ik vond het wel leuk om daar eens op te rijden, omdat het een mythische beklimming is natuurlijk. Een hele mooie beklimming, maar hij doet ook heel veel pijn. Ja. Wel een mooi uitzicht daar, want ik ben de dag erna gaan supporteren op La Redoute en toen kon ik meer van de omgeving genieten. En het is daar wel prachtig. Ja. Hoeveel kilometer had je gedaan nu? Ik heb de 163 gedaan, met 2600 hoogtemeters. Melkzuur tot in de nek. Hè? Absoluut. De helft van de rit was ik misselijk. Dus, Sporten. echt genoeg, denk ik. Smaakt naar meer, ik hoor het. Ja, absoluut. Welke doe je volgende week? Volgende week geen, maar volgend jaar, dat zien we dan wel. Volgend jaar? Oei. Ja, het is even genoeg geweest. Ja, ik hoop ook dat mijn schoonvader volgende week andere plannen heeft. Misschien gewoon te voet naar een terras. Ja, voilà. Goed, we zullen het maar gewoon over voetbal hebben. En we beginnen bij STVV in play-off 1 natuurlijk. STVV kwam 1-0 achter op het veld van KV Mechelen. Maar ze panikeerden niet en bleven voetballen. En dan vraag ik me af, is dat toch niet deels omdat ze vertrouwen hebben gepakt donderdag tegen Anderlecht, dat ze niet meer snel panikeren, weer het vertrouwen van de reguliere competitie hebben, blijven voetballen? Dat heeft daar niks mee te maken, denk ik. Het zit gewoon vast in die ploeg geslepen. Ze hebben eigenlijk ik heb ze nog niet zien panikeren. Panikeren niet, maar je had wel bepaalde momenten dat het wat stroever liep. En Ja. dan panikeerden ze niet, maar ik vind dat is- wel dat, we hebben het onlangs gehad, was misschien vorige week denk ik, dat ze opnieuw onbevangen moeten voetballen. En dat merkte je nu ook wel. De eerste helft was moeizaam, maar daarna hebben ze alles van zich afgegooid. En inderdaad... Maar daar zit zoals veel Marnik zegt, persoonlijkheid Ja, in die en, ploeg. en er komen altijd wel dingen terug. Dat is, zoals ze dat zeggen, vastigheid. Maar wel door een wissel van Wouter Franke. Mhm. Een knappe wissel, waarbij hij toch van die vastigheid een beetje afgaat. Mhm. Ja, Thema Motto ging naar rechts, bracht Marden. En ze werden ook omdat Matsuzawa gewoon een off-day had. En dat het niet zo opmerkelijk is natuurlijk als je zo weinig gespeeld hebt. Zo weinig gestart bent en dan een paar matchen aan elkaar. Dan is dat niet abnormaal. Is er wel mee gestart, omdat je dan toch wel een bepaalde dingen wil vasthouden. En ze hadden dan toch gewonnen, de wedstrijd ervoor. Maar je moet dan als trainer tijdig durven ingrijpen en juist ingrijpen. En dat heeft Franke wel gedaan, hè, want het ligt niet echt door de hand. Hè, zo wat Yamamoto iets meer naar rechts. Mhm. Natuurlijk daar wel Van Wezenmaal die de buitenkant wel goed houdt. Hè. Ja. En Die opnieuw daar, sterk speelde naar Ja. zal hem deugd doen, want dat had toch moeilijker de voorbije Ja. matchen, zo, je merkte dat. En nu kwam hij er opnieuw door. En dan krijg je zo een soort van samenwerking, zoals je vaak bij Genk ook ziet op rechts, hè, dat Caretsas aan de binnenkant gaat spelen en Eloa die dat graag heeft, die daar de ruimte krijgt. Wezenman krijgt die ruimte ook graag. En Yamamoto is ook wel iemand met voetbalverstand, met voetbalintellect. En ja, ze hadden plots een mannetje meer dan heel vaak. En dan kunnen ze de bal heel snel laten rondgaan. En heel veel. Mhm. Naast die wissel hadden ze ook wel het geluk dat vlak voor rust een voorzet dan binnengewerkt wordt door Nacho Miras zelf. Daar hebben ze wel het geluk gehad dat er een grote flater was. Hè? Ja. Het was Ja, we hebben nog vorige week gezegd dat Puppe een heel goede voorzet heeft. Dit was geen goede, maar die gaat wel binnen. Die was rot van effect. Ja. Nu goed, Maar het was wel zo.
Miras, dan zie je dat elke keeper, elke goede keeper is kan flateren. Hè. Als je ziet welke ballen die voor de rest weer gepakt heeft. Ook was vlak, heel sterk opnieuw. ja, ook vlak ervoor daar. Hè, die kopbal op de hoekschop. Maar ja, het kan gebeuren. En ja, als die voorzet er niet komt, als je de ballen niet gooit, ja, dan kan het niet gebeuren. Dus het is gewoon ook wel... STV kwam er op dat moment ook wel beter door, want ze hadden vlak ervoor die kans. Ze hadden vlak erna ook nog een unieke kans om op 1-2 al te komen. Via Sissako, geloof ik, hè, die daar alleen voor de keeper nog werd afgeblokt. Ja. Maar dat was dus wel duidelijk het begin van het kantelen van de wedstrijd. Hè. Nu, de 1-2 dan was wel weer een mooier doelpunt. Is het doelpunt dat we van STVV gewend zijn dit seizoen. Hè? 1-2, 1-3, de 1-4. Ze zijn... En vooral de 1-3. Ja, die 1-3, dat was helemaal uitgespeeld. Ja, hè. Dat was zo van... Ja, ik heb eens geteld, maar ik ben gestopt bij 20 ergens. Het waren meer dan 20 balcontacten, denk ik. En hoe het begon, was wel zo een beetje op het arrogante af. Maar goed, dat heb je als je voelt dat je goed aan het voetballen bent, goed aan het spelen bent, je hebt vertrouwen en goede voetballers onder elkaar. Het getik, dat gebeurt dan gewoon. Dat is niet iets wat afgesproken wordt of ook niet iets wat is om de tegenstander belachelijk te maken. Alhoewel het Mechelse publiek roerde zich wel. Maar het kan een tegenstrever ook uit zijn een beetje van een melk brengen en uit de organisatie brengen van... Dat die gaan denken van, godverdomme jongens, zijn wij met mijn puntje aan het rammelen. We gaan eens iets tegen doen. En dan in één keer ging het sneller. Ja, want als je dit dan doet en je hoort dat het publiek zich roert, maar je eindigt die actie dan, die combinatie met een doelpunt, ja, dan is het opnieuw maar stil. Dat is ook dan zit je daar met roeren. Was het ook goed dat STVV bij hun voorsprong niet, zoals Mechelen, achteruit ging hangen, maar bleef op zoek gaan naar die extra doelpunten? Ja, maar dat is gewoon het gevoel dat je hebt op het veld. Hè. Als je zoveel controle hebt en je bent voetballend zoveel beter, ja, dan gaat het door. Hè. En het zijn ook wel de principes van Wouter Franken ook. Ik altijd heel mooi vind, we hebben het er al een paar keer over gehad. Hè. Dus zo dat inspelen en dan de derde man vinden. Hè. Niet altijd vaak ook met een dubbelpas, maar ook zo vaak de derde man. Dus één speelt in, dan zie je er een al overgaan en dan... Berlijn was ook zo bijvoorbeeld een fase. Het is gewoon heel mooi om naar te kijken. Ik heb het vorige week nog gezegd, Christophe, van misschien nog altijd wel gewoon het beste voetbal van het land. Hè. Ik las ergens op Mark de Grijze zei van ze moeten oppassen Union volgende week, want Sint-Truiden speelde deze week het beste voetbal. Misschien doen ze het al wel langer. Ze hebben in ieder geval al veel speeldagen gedaan. Dat je na de speeldag zei van de beste ploeg van deze week, dat was STVV. Gewoon de pure kwaliteit van het voetbal, de beweging, de combinaties. Ja. En ik weet het, als een kat een koe was en zo verder, maar Peter van den Bem van Sporza zei het vanochtend ook nog op de radio van stel dat de arbitrage zijn werk had gedaan in de matchen tegen Union en tegen Club Brugge, ja, dan streden ze echt nog mee voor die tweede plaats zelfs. STVV was misschien wel de beste ploeg van dit seizoen. Is KV Mechelen de slechtste ploeg van deze play-off 1, het kneusje van play-off 1 zelfs? Op dit moment wel. Ja, als je er 10 binnenkrijgt op 2 matchen, dan kan je moeilijk zeggen dat je goed bezig bent. Je zag dat ook wel bij de laatste goal van STVV. De concentratie was helemaal weg. Ze kregen een fout tegen of geen fout mee. Hoe zat het weer net? Ja. In ieder geval, er werd teruggewandeld en nog wat met het hoofd geschud. Ja. En Sebaoui mocht die bal heel rustig naar de tweede paal leggen, waar Ito dan klaar stond om die binnen te duwen. Het was bijna eigenlijk dat je zoals op training vroeger van je mag alleen scoren als je de bal achteruit geeft. Eerst zoiets. Hadden ze ook nog kunnen toevoegen. En je mocht alleen passief verdedigen. Zo van die dingen. Hè. Je mag hem niet afpakken. Ja, dat is zo. Dat vond ik altijd verschrikkelijk op training. Je mag alleen passief verdedigen. Waar slaat dat op? Ja, het is gewoon zo wat in de rug gaan lopen. De aanval een beetje vertrouwen geven. Hè? Ik deed dat tijdens een match ook, denk ik. Nu goed, STVV is ook wel niet de favoriete tegenstander van KV Mechelen, toch Siebe? Ja, STVV zet zijn strafreeks tegen KV Mechelen dus gewoon verder na deze overwinning. De Truienaars zijn nu al 9 matchen op rij ongeslagen tegen Mechelen en 8 daarvan hebben ze ook gewonnen. Voor STVV is het nu al sinds 11 maart 2023 geleden dat ze nog eens verloren van Malinois. Ondertussen haalde STVV 7 op 15 in de heenronde van deze play-off 1. Op school is dat gebuist, maar voor de Canaris is dat met verve geslaagd. Hè? In play-off 1 is dat een zeer goed cijfer. Hè?
Ja, absoluut. Vooral omdat ze nooit helemaal zijn weggespeeld. Ook. Nee. Ze hebben mindere matchen gehad, maar ze zijn nooit weggespeeld. En dat is ook een groot verschil. Ze hadden zelfs meer punten kunnen sprokkelen. Dus. Ja, en En ze hebben nu comfort, hè, die 8 punten op Anderlecht. Dus 8 punten voor. ja, Mag eigenlijk niet meer fout lopen. Hè? ik Ze zie, zal niet meer fout. ik, Zal niet meer ik fout. zie zelfs Anderlecht in 9 punten. Ja, dus op 9 op 15. Dat is straf, hè, in play-off 1. Hè. Dus, en die hebben ook nog een bekerfinale waar ze zich nu wel echt op moeten gaan concentreren, Anderlecht. Dus voor Anderlecht nog maar 1 wedstrijd die telt dit seizoen. Ja, dat denk ik ook niet. Want je moet wel de rest ook nog voorblijven. Wil je Europees spelen, hè? Ja. Maar er gaat nu wel even de focus op de bekerfinale zitten. Dat is op donderdag 14, denk ik. Hè? Mm. Er zitten nog 2 matchen voor. Ik zou Anderlecht zijn toch intussen nog wel punten proberen te pakken. Anderlecht heeft inderdaad ook niet de luxe van de matchen uit te kiezen. Dat is wel duidelijk geworden. Dat Dus ze ze moeten zitten- gewoon elke match er vol voor gaan en proberen te winnen. Maar Ze zitten ik in zie een- het toch niet zitten voor nee. die bekerfinale. Hoor. Union speelde nu ook niet super sterk, maar ze doen gewoon wat ze moeten doen. En Union in de beker, wees maar zeker dat ze er gaan staan. Ja. Moet je ook weten, als je de statistieken bekijkt van de laatste jaar Anderlecht en Union, dat maakt de Anderlecht supporter ook niet meteen vrolijk. Nee. Maar Nee. het blijft 1 match. Dat is waar. Het is een Dat is waar. bekerfinale blijft altijd zoiets dat je nu... Maar ik kan me ook... Maar Mathies die hoort graag percentages. Ik doe toch 80-20 in het voordeel van Union, hoor. Vooral ook Durf je straffer, maar niks? 81. Nee, maar Eigenlijk niet dus. ja, maar het heeft, Ja, maar dat is goed als hij 81 pakt, want dan alles onder de 80 is dan voor mij. Ja. Het heeft er ook mee te maken, denk ik, dat van de soort van beroepsernst, professionalisme dat in die groep van Union ook wil zitten. Zoiets van, deze match, die gaan geen ploeg onderschatten of zo. Maar ik denk dat voor Union, ik denk die bekerfinale gaat makkelijker worden dan hun volgende wedstrijd. Ja, op STVV. Dus STVV speelt thuis tegen Union. Wat Opstaan, verwachten jullie daarvan? Wordt genieten gewoon zaterdag. Ja, jongens, op het kunstgras, waar ze niet zot van zijn bij Union. En vooral tegen de manier van spelen van STV, die snelle balwisseling en vooral die loopacties dan, die je dan in de rug kan maken en moet maken. Want dat is dus natuurlijk de kracht van Union, is het blok, die 3-mansdefensie. Die ook hoog durven opduwen. En die echt... dat is een machine hè, achteraan. Gewoon de manier waarop die sluiten en aansluiten en terugzakken. En dan op het juiste moment de ruimtes vinden, want die liggen er in de rug. Maar je moet ongelooflijk goed en precies zijn om te vinden. Als er 1 ploeg is die dat kan, is STVV. Mhm. Gewoon. Toch zeker op Ito, rust. ja, gewoon die balwisselingen met Ito, Sebouwi, die loopacties erachter. Als er 1 ploeg is die het kan, En dan zijn zij het. Bouwie komen er ook opnieuw door. Hè. Gotto, Even die iets terug moeilijker vertrouwen gehad, maar ja, Gotto ook die genoten heeft van de match tegen Anderlecht. Ja, voilà. En doortrekt. En ik kan me niet herinneren of dat Sykes en Burgess op het kunstgras van STVV, hoe zij zich daar geweerd hebben, maar of dat goed of niet goed was. Maar als ik het me zo voorstel, dan denk ik niet dat ze er meteen zouden voor kiezen. Maar Nee. vooral, Christophe, met kunstgras heb je zo dat je kan niks meer corrigeren. Dat is voor mij het grootste verschil tussen, als ik wedstrijden zie op natuurlijk gras en kunstgras, is dat je, als je 1 keer een halve stap gezet hebt, Omdat je niet Nee. vast staat. ja, dus een bal die je... En daarom, en Burgers en Sykes met een bijna 2 meter, maakt het dat alleen maar moeilijk. Ja. Dus als je daar precies bent, en je kan ook zoveel snelheid maken met die bal, als je daar precies bent, dan liggen er mogelijkheden. Nu heb je helemaal niks meer te verliezen. Hè. Die kloof van 8 punten is er. Dus gewoon vol ervoor gaan. En vooral als club nu. En nu zullen we even ons richten tot Roland Duchâtelet, zeker. Ervoor zorgen dat je Europees thuis kunt spelen. Hè. Dat zou... Opstaan. Ja, opstaan. Dat Europees ticket ligt niet zo goed als vast. Als Union supporter voor Union in de bekerfinale. Wint Union de beker en wordt STVV derde achter Club Brugge en Union. Dan zijn ze zeker van Europese groepsfase. Dan speel je de laatste voorronde Europa League. van de Europa League en zit je al zeker
in de Conference League. Dus, De groepsfase van de Conference League. ja, dus je hebt een Europese groepsfase, heb je dan zeker. En dan moet je toch op... Ik bedoel, dat is toch een historisch moment dat je toch in eigen stad moet kunnen beleven. Dat is dag en nacht verschil. Hè. Ja, Als je ook zag, Europese matchen op Anderlecht, Nee. ringt altijd. Ja. Ja, voelt niet juist. Stel je Ja, voor, op STVV op Leuven. ja, nee. Dus, en... Nee, Nee, en als je ook ziet, als ik ook hoor de dingen die moeten gebeuren, Die zijn de doen. nieuwe zitjes, ja. de tourniquets, de afscheiding, De dugout die groot. dugout groter, de perszaal die groot als Persaal moet groter, want Als- er moet een uitgebreid diner komen voor de journalisten. nee, maar als je ziet dat bijvoorbeeld bij Racing Genk is dat ook zo, bij Europese wedstrijden, ja, die doen ze dan maken ze van de 4e verdieping boven waar als het stadion is uitverkocht in een competitie, als je boven de 20.000 zit, dan, of vanaf 18.000, 19.000 doen ze die 4e verdieping op. Die doen ze niet, als die niet open is, zoals bij Europese matchen, ja, dan maken ze daar de perszaal. Ja. Dus je kan daar inventief zijn. Het zijn geen onoverkomelijke investeringen Nee. die ze moeten doen. Nee. Al blijven ze voor een stukje ook een beetje bij de haren getrokken. Ik ben dit jaar op plaatsen geweest om het stadion van Dynamo Zagreb niet te noemen. Ja, daar lagen gewoon losse stukken beton. Dat je denkt van, ja, bij STVV moeten de stoeltjes 7,8 centimeter hoger. En daar lag gewoon in Maximier, omdat dat binnenkort verbouwd wordt. En zo zeggen ze van, ja, kom, je doe maar verder. Er gelden duidelijk in verschillende streken van Europa verschillende voorwaarden. Dat is opvallend wel, eigenlijk. Ja, dat is zeer opvallend en dat is niet nieuw. Ik bedoel, als je vooral in Europese voorrondes heb je dat. Hè. We zijn al in Liepājas en waar is het overal geweest? Ja, ik ben nog in Ja, ik heb gehad dat ik ergens... Kazachstan en Litex Lovec en zo, toen ook in Bulgarije. Ja, dan zie je toch stadions waar je zegt van ja, dit zijn volgens mij toch andere voorwaarden dan als ze bij ons stellen. Ik heb gehad dat er geen perstribune was en dat mijn computer op een bloembak stond. Ja, om te tikken. Opvallend. Maar ja, STVV moet het wel doen, maar ze moeten het gewoon doen ook. Maar het is vooral, het zal de NV Staaien zijn, hè, de eigenaar van het stadion, ja. die daar een inspanning nu, ik weet niet hoe dat die afspraken precies zijn, dat ze daar een deel van een voorrekening moeten nemen als club, als huurder. Maar in ieder geval, de stad Sint-Truiden, de supporters van Sint-Truiden, spelers van Sint-Truiden ook verdienen daar om lekker thuis. Want voor alle duidelijkheid, kunstgras op zich is geen probleem hè, in Europa. Er zijn genoeg ploegen in Europa die op kunstgras spelen. Dus ze moet wel goed zijn, de kunstgrasmat. Maar Het gaat om de het faciliteiten. gaat om bepaalde faciliteiten in het stadion. Over stoeltjes, over poortjes, over dugouts en over perszaal. Dan duimen we met de fans en de spelers mee dat Ja. goed komt. Maar het straffen tegen is, volgend seizoen. het stadion op zich van STVV is mooier dan van Leuven. Hè? Ja, Ja. Dus, Ja. dus eigenlijk is raar. dat vreemd ja, dat het niet conform is dan. Maar goed, het ligt aan bepaalde dingen hè, die toch niet zijn zoals ze horen te zijn volgens UEFA. Maar het stadion op zich is mooier en moderner. Maar ja, voilà, maar Sint-Truiden als je dan dan de hoogte van een stoeltje belangrijker vindt dan losse beton die ergens ligt, Ja, waar ja, iemand de dat kop bedoel kan ik. ingooien. Ja. goed, we duimen voor Europees voetbal op Staaien, maar er kan ook nog Europees voetbal gespeeld worden in de CGK-arena volgend seizoen. Daarvoor speelt Genk natuurlijk play-off 2. En zij voetballen dit weekend tegen Standaard. Heel wat kansen bij elkaar, maar dat leidde opnieuw niet tot veel doelpunten. En dat is eigenlijk een beetje het verhaal van heel het seizoen. Toch, Siebe? Ja, het is een constante dit seizoen. Genk heeft het erg lastig met het afwerken van grote kansen. En volgens FOTMOP hebben ze er in de competitie dit seizoen al 64 gemist. Dat is een stevig aantal, maar er is nog een ploeg die er nog meer liet liggen. En die ploeg dat is Cercle Brugge met 69 gemiste grote kansen. Ja, had Genk meer moeten scoren tegen Standaard? Ja, absoluut. Hè. Hij wil ook tegen Charleroi. Het zijn gewoon twee matchen van de gemiste kansen zijn gemiste kansen op zich. Stel je voor dat je als je daar 4 punten bij telt, dan ben je al bijna weg. Hè. En dat zijn 4 punten die je gewoon in handen had. Tegen Charleroi was het al straf. Nu opnieuw. Ze hadden de expected goals was boven de 2. Standaard zat dan een half of 0,7. Maar het straffen was die laatste minuut, die vrijtrap van Nielsen.
zaten op perstribune tegen elkaar van... Het gaat van dat zijn. Je voelt dat gewoon in de lucht hangen. Heb ik ook Je veel weet fans gewoon- horen zeggen van... Ja, iedereen voelde het. Ja, het was weer gewoon, gebeuren. als je zoveel kansen gemist hebt, weet je van... Ja, het gaat hier weer niet lukken vandaag. En je weet dan ook dat Nielsen erbij is bij hen, dat hij dat kan. Een van de Trouwens, weinigen eigenlijk, ja. want ik vind, je ziet dat niet Nee. vaak meer. Hè? Een vrije trap die echt rechtstreeks binnen gaat. En Dat was Brugman heel niet- goed binnen. Ja, want Ja. Brugman stond vrij ver. Want ik dacht in het begin, Brugman staat te ver naar de andere paal. Maar was totaal niet. Omdat je ziet wel aan de aanloop van Nielsen waar hij gaat trappen. Dat zie je wel. Maar hij was zo goed getrapt en ja, hard genoeg. Waardoor de keeper Niks kans tegen te was. beginnen. Hij trapt hem zo binnenkant voet vreven, die typische, Ja. ik ga hem niet de Ronaldo-trap noemen, maar zo, Ja. hij raakt die perfect. Gewoon hard genoeg ook. Hè. Dus, Ja, dat is zo'n bal die snel genoeg daalt ook. Ja. Hè. Ja, je kan er niks tegen beginnen, tegen zo'n vrije trap. Je kan ook niet zeggen, je moet daar geen fout meer maken. Ja, zo'n fout te maken. het probleem was daar, met Nicky Hagen over gehad na de wedstrijd. Hij zei ook, het probleem is dat we daar met, dat was een communicatiestoornis. Dat er twee spelers naar dezelfde man gaan, daardoor iemand anders vrijkomt, die dan een fout moet maken. En de fout maakt, ja, ik bedoel, ook in de 90ste minuut, hè, iedereen is moe. Dus, dan tik je al sneller iemand aan. Dat gebeurt gewoon. Dat in voetbal. gebeurt, maar ze hadden gewoon zelf meer moeten scoren. Die 1-0 was een heel goede goal. Echt. Een goal die van Bibou verwacht wordt. En die niet overwacht wordt. Ja, ook die voorzet. Ik bedoel, dat zijn de Ito-voorzetten. Ito heeft een onwaarschijnlijke voorzet in de voeten. En pas op, die eerste kopkans van Bibou tegen de lat, die zou trouwens afgekeurd geworden zijn geweest, denk ik. Omdat het buitenspel was van Ito. Ze hebben dat nu achteraf niet moeten checken. Maar ik denk dat hij er net voorbij stond. Die kopbal, daar drukte hij de bal nog niet genoeg. Maar ook die voorzet. En dan zie je dat Ito... het is niet alleen de traptechniek. En het zijn ook vooral de keuzes. En het doorzicht. Het overzicht dat hij heeft. Het rondkijken. Want die eerste was een stift. Naar waar hij zag van hij staat alleen. Die tweede moest van verder komen. En daar trok Sadik een extra man op zich. En je zag, ja, die tweede man die eigenlijk Bibou moest afschermen meelopen naar Sadik. En dan komt Bibou in de vrije zone. En dan kopte hem echt ook heel goed binnen. Hij zweefde mooi. En... Ja, een beetje hangtime, hè? Ja. Ja, het was een goede goal. Maar als je die andere kant ziet, Heijmans... Dat zijn bijna strafschoppen. Hè? Ik bedoel, die van Heijnen in 1-2. En dat balk daarna. Maar die moet, en dat vond ik wel chic na de wedstrijd, zegt hij ook gewoon, Brian Heijnen, van jongens, het is niet alleen pech dit. We moeten gewoon beter doen. En ik moet ook beter doen op die fase. Dat is ook zo, dat is een afleggertje. Ja, Heijmans, dat pasje van Medina, die moet gewoon... Ja, dat moet toch minstens binnen de kader. En dat is het grote probleem. Ze hadden weer enorm veel doelkansen afgedwongen, maar er waren er... procentueel weer te weinig ballen tussen de palen. Maar ze hebben wel het geluk dan weer dit weekend dat Westerlo verloren heeft van Antwerpen. En zo loopt Genk toch nog een puntje uit op hun dichtste concurrent. Dus het is geen rampzalig weekend geweest voor Genk. Nee, maar... Maar zo voelt het niet. Nee, zo voelt het niet aan. En vooral, weet je wat ook fel begint te wringen? En dat is bij supporters. Nee, thuis is het gewoon... ze winnen in deze play-off 2 winnen ze 2 keer op verplaatsing. En maar thuis 3 wedstrijden niet gewonnen, 3 keer gelijk. Mensen hunkeren ernaar. Hè. Ik ben nog eens op zoek gegaan. Ik had er al iets over gemaakt van nergens slechter dan thuis. Hè, dat het straf is dat ze niet eens de helft van hun punten halen thuis. En ja, het is dus... we zijn erop uitgekomen. 32 jaar geleden. 32 jaar geleden dat ze procentueel zo weinig punten hebben thuis gepakt. Dus het seizoen 93, 94. En toen zijn ze gedegradeerd. Een vorig seizoen dat ze ook net niet de helft van de punten halen. Dus dat was 29 op 60. Was in het seizoen 17, 18. Dat was onder Albert Stuyvenberg, was het in de reguliere competitie, was het dramatisch. Dan hebben ze wel, want dat was 18 op 45 maar thuis. Dan hebben ze in de play-offs wel 11 op 15 gepakt, onder Philippe Clement. En zijn ze het jaar erop kampioen geworden. Dus... Zal zo de cijfers volgen worden. Wij blijven... worden ze volgend jaar kampioen. Zo zijn we wel, hè. De fles blijft half vol. Dus schrijf die titel van volgend jaar maar op.
Over schrijven gesproken, Marnik, je hebt hier ongelooflijk veel cijfers opgeschreven om deze berekening te maken. Ja, maar dat is goed verklaarbaar. Hè? Ja, Hij vertrouwt AI niet. Nee. Dus Nee, schrijven. dat is echt- Genk speelt 37 jaar in eerste klasse. En dan ga je... Mijn rechtervinger doet wel pijn van het klikken. Dus ik heb een... Nee, ook het melkzuur tot achter zijn Ja, oor. ik heb ook een blessure opgelopen. Ik kan me zelfs tot de bedrijfsdokter wenden. Maar ja, ik hoop dat het allemaal klopt. Dat ik Wij vertrouwen niks heb overgeslagen. Maar het is dus de vijfde keer nog maar dat ze geen 50% halen van een thuispunt. En het straffen is, dit seizoen, als je hun cijfers op verplaatsing ziet, dat is bijna een kampioenenjaar. Hè? Dus die zijn echt wel goed. Die zijn meer dan degelijk op verplaatsing. Met andere woorden, nu naar Charleroi, dat is goed nieuws. Dat is goed het nieuws. nog eens op verplaatst. Ja. Hip hip hoera, alle naar Mamboer. Hè? Heel fijn verplaatsing. Toffe stad. Dus Daan Heijmans zal u naar alle mooie plekjes wel meenemen. Alle twee. Voilà. Nee, het stadion van Charleroi vind ik wel een leuk stadion. Ja, nu met de helft eraf. Toch, hè? Dus, Voor was er een heel steile, toch? ja, dat was aan de overkant. En zagen kon die mensen ook niet meekijken van de appartementen erachter. Hè? Ze hebben dat stuk toch ergens anders gezet, hè, bij een club, dacht ik. Dat bovenste stuk. Hasselt? Nee. Nee, Hasselt niet, maar ik dacht dat dat ergens anders gezien heb. Gezet hebben. In ieder geval niet Olympique Charleroi, denk ik. Want dat zijn nog altijd toestanden. Als je dan ook ziet, van nu Hasselt ook van, we zullen het er straks over hebben. Voorwaarden van het stadion en zo. En ik weet niet of je het prachtige verhaal van Ralf Soontjes hebt gelezen in de weekendkrant. Het weekendverhaal over alles en nog wat. En hoe dat die geniet van de Challenger Pro League nu. En van de toestanden die al in Wallonië was tegengekomen. Hij had het over Franc Borij, waar je nog aan het koordje moest trekken om te douchen. En dus het mooiste was dat je Kettingje meestal. Ja. En dat je dan op zijn rij, zei hij, de Ardennen over moet om een doelpunt te maken, omdat het veld zo bol ligt. Dus hij vindt het allemaal echt geweldig. Dus, Prachtige ja, heel mooie anekdotes. Dus, en daarvoor gaan we ook graag naar Charleroi, waar trouwens de ontvangst onwaarschijnlijk hartelijk is. Altijd. Heel fijne mensen. Om die reden ook echt wel fijn om naartoe te gaan. Dus daar was ik niet helemaal ironisch over. Nee, en ook altijd goede sfeer eigenlijk. Ja. Dus in het stadion. Absoluut. Dat is een echte traditieclub, een echte eerste klasser die er altijd moet bij zijn. Absoluut. Voor we naar meer van dat soort stadions gaan we het eerst nog even hebben over misschien Coscaretsas. Hoe is het met zijn enkel? Goed. Blijkt geen verrekking of verstuiking, geen zware verstuiking of zo. Zeker geen scheur van een band of verrekking van een band. Wel, ja, dat een beetje een zwelling, hè? Een beetje vocht. Dat heeft dan meestal te maken, zeker met de mindere doorbloeding en zo, dat er iets geraakt is. Maar er is niks erg geraakt, dus ik kan me voorstellen een enkel. Dat wordt wel opgelapt, denk ik, tegen het weekend. Die kan je vastzetten, hoor je dan. Ja. Tapen. Ja. Goed, wie is jullie speler van de week dan? Christophe? Ryan Merlijn, omdat hij toch het verschil gemaakt heeft nu met zijn invalbeurten, telkens ook gescoord. En ik gun het hem van harte. Ik vind het ook wel een mooie voetballer, mooie trap. En het valt toch wel op dat nu in de play-offs, bijvoorbeeld Merlijn, maar ook Vetlessen bij Club Brugge, die er ineens helemaal doorkomt. Ik vraag me dan af, heeft dat toch te maken met een bepaalde vorm van frisheid, waardoor dat bepaalde spelers profiteren, dat die zich nu kunnen tonen? Nu, bij Merlijn kan het ook te maken hebben met de invalbeurt natuurlijk, en dat je dan op die manier het verschil maakt. Maar ook, Christophe, de spelers die dat kunnen, zoals Merlijn en Vetlessen, dat zegt ook heel veel over hun professionaliteit. Want je moet altijd top getraind hebben, denk ik, om dit te kunnen. Ja. Als je dan plots, want je hebt geen ritme, als je dan plots je kans krijgt en je grijpt die, en je ziet ook hun winnaarsmentaliteit. Hè. Je ziet dat die, de manier waarop ze spelen, als je die Vetlessen ook, als je zo de nijd ziet daarin. En dat zijn ook Dus zo in wat interviews ook. Vetlessen. Het zijn wel het soort spelers die het moeten hebben van overgave en toch ook kwaliteiten. Voetballend kwaliteit. Maar ik bedoel, dat is ook typerend. Dat maakt hen nog beter. En vooral,
die nijd, het feit van, ja, ik heb op de bank gezeten en ik verdien het wel altijd van te spelen, want dat verdient, dat zegt elke voetballer. Maar zij dwingen het af ook om nu te spelen. En dat vindt een trainer ook geweldig. Je hebt ook van die zorgpeten die constant zeggen, trainer, waarom speel ik niet? En als ze dan spelen, dan gaan ze voor zichzelf spelen en dan gaan ze een nummertje opvoeren en dan denk je van, ja, dit is de reden dat je niet speelt. Je bent gewoon van te weinig waarde voor de ploeg. Als je dan, Merlin nu, ik kan er niet meer naast. Hè. De kans is groot dat hij speelt. Hè. Zaterdag tegen Union. Hè, dat je dan opnieuw op die manier toch iets meer stabiliteit in het middenveld. Dus ja, hij dwingt het gewoon aan. Dat is heel knap. En hij heeft hij is in het begin ook gekwetst geweest. Hè. Dus hij heeft even een blessure gehad, waardoor hij eigenlijk moeilijk in de ploeg. De ploeg had zich gezet zonder hem. Ja, en dan heb je ook niks te zeggen. Hè. Als je dan weer helemaal fit bent. Maar geduld heeft hij zeker moeten tonen. En heeft hij ook getoond. Want Gunther Schoofs, die voor ons STVV op de voet volgt, die had nog een mooi gesprek met hem in januari al. Vooral over het hengelen, het vissen. Ja. Wat hij blijkbaar heel graag doet in zijn vrije tijd. En nu zeker met het mooie weer, denk ik. Want hij heeft er graag altijd een barbecue bij, las ik. Maar dus toen heeft Gunther het gesprek gehad met hem. En toen zei hij al van, ja, ik moet geduld hebben, maar het komt wel en ik zal klaar zijn. Ja, als je nu enkele maanden verder bent en heeft zo lang moeten wachten en je staat er dan, ja, dan zegt dat alles over zijn instelling. En zegt ook veel over de kern van STVV, die dan toch breder is dan veel mensen gedacht hadden. Als je dan Matsuzawa, je hebt Bessor die ingevallen en die het een paar wedstrijden goed gedaan heeft. Matsuzawa, Merlin nu. Degenen die komen, die doen het ook wel. Ja, dat is, ja, en zeker in deze periode van het seizoen is dat belangrijk. Hè? Als je dan iemand kan inbrengen die het verschil kan maken. De kern van STVV is nog beter dan we dachten. Ja, en dat is, je surft dan mee op een bepaald enthousiasme. Maar om te kunnen surfen moet je ook kunnen surfen. Hè? Dus moet je kwaliteiten hebben. En moet je iets extra hebben. En moet je zoals Merlin, die scoort nu gewoon 2 keer. En ook in het spel toont hij dat hij gewoon die plaats waard is. Ja. Dat is ook de verdienste van Wouter Franke, dat hij hen allemaal scherp kan houden. Ja. Dat doet hij wel perfect natuurlijk. Marnik, wie is jouw speler van de week? Ik kies voor een mysterie van de week. En dat is voor mij Jammer Medina bij Genk. Dat is eigenlijk onwaarschijnlijk. Dat is een jongen die heel veel kwaliteiten wordt toegedicht. Waarvan men ook zegt van, heeft een ongelooflijk loopvermogen, want zijn bijnaam is Motto. Hè? Dus Motto Medina, iemand die altijd die het brommerke langs de lijn met een heel zwaar schot. En bij Genk, dat komt daar gewoon totaal niet uit. En je ziet die twijfelen. Sommige spelers zie je gewoon twijfelen. Hè? Er waren bepaalde momenten dat ik de tweede helft, dat die aan onze kant van de perstribune. En dan zie je die kijken van, geef mij die bal maar niet. Want, wat moet ik... Ja, dat is echt... En dan geeft hij in zo'n wedstrijd, dan kan dat allemaal kantelen. Als je ziet een voorzet van een kopbal van Heijmans, die niet goed genoeg was, vlak begin van de tweede helft. En een beetje daarna die bal waar hij van dichtbij de bal nastuwt. Was geen ongelooflijke voorzet van Medina, maar hij viel wel in de voeten van Heijmans. En dan had hij wel zoiets van, dit kunnen kantelpunten zijn. Als zo'n gast is een assist. Want die heeft echt wel veel kwaliteit. En dat komt er helemaal niet uit. En dat is heel raar. Heeft te maken met zijn leeftijd, met cultuurverschillen, met alles en nog wat. Die zit gewoon niet helemaal goed in zijn vel. En dat is jammer. En dat moet ook frustrerend zijn voor de mensen die hem halen. Want toen die kwam, hoorde ik, daar was dus half Europa jaloers op, hè, op die transfer. Maar ik heb dat gevoel nu nog, want soms denk ik van, jongen, lieve deugd, verlos hem uit zijn lijden. Zo op die manier, een supporter zou zeggen, jaag hem weg, we moeten hem niet hebben. Hè. Zo, dat spookt dan door mijn hoofd en dan denk ik van, niet doen. Want voor hetzelfde geld, over 2 seizoenen staat hij bij, niet te gek maken, maar Aston Villa, vast in de ploeg. Ja, hij werd al bij Chelsea genoemd, maar dan moet je eerst dan moet je eerst wel eens iets echt, maar je weet wat ik bedoel. Hij kan wel in de keten van Chelsea. Dat is maar je weet wat ik bedoel. Zo, dat is iemand waarvan je zegt van, op dit moment, dat je er helemaal niet in gelooft en dat je denkt, gaat niks worden.
maar dat hij inderdaad wel kwaliteiten heeft. We hebben genoeg spelers gehad ook die in de Belgische competitie speelden. En waar we ook niet direct van zeiden van die gaat naar Anders ben je ook geen international bij Ecuador. Hè? Dat is niet alle... Dus Maar dan moet er toch een manier gevonden worden om dat eruit te krijgen. Ja. Ja, dat is heel, en dat is heel moeilijk. Dat is weer iemand die een volledig nieuwe start nodig heeft. Mijn vraag is, wil die nog wel blijven? En één, heeft de club het geduld nog? Dat denk ik wel. Ja, maar hij zelf niet, denk ik. Nee, is een nieuw seizoen starten genoeg? Ja, voilà. Maar hij zelf, denk ik, zit dan op een punt van laat me gaan en zeker, hier gewoon niet goed. En zeker is het dan moeilijker als je van aan de andere kant van de wereld komt. Hè. Dan ben je ook al sneller geneigd om te zeggen, geef me maar iets anders. Ja, begrijpelijk ook wel. Dus... Helemaal. Maar ik zeg het, daarom een speler van de week moet niet altijd de beste van de week zijn, maar het mysterie van de week. En ja, een beetje pijnlijk voor de club, voor de jongen. Vooral voor die speler zelf. Want ja, daar wordt dan, je hoort dan ook, je voelt dat gewoon in het publiek al, als hij dan als iets verkeerd doet aan de bal. Ja, we hebben het er vrijdag over gehad, hetzelfde als Lawal, als die bal, zoals Brugmans, als die door de benen gaat, zoals tegen Charleroi, net voorbij iemand. Ja, als dat bij Lawal gebeurt, dan krijgt hij heel het stadion overzicht. Is dat een jonge keeper? Is dat anders? Ja, Stefan nog. Dan zeg je, daar stond wel iemand voor. En terecht, maar het blijft dezelfde goal. Snap je? Waarvoor de ene wordt afgebrand en de andere wordt dat vergeven. En spelers die dan van elders komen, zoals Medina, waar ook heel veel over verteld wordt, heel veel bus rond is. Op het moment dat ze komen en dat je denkt waardoor die verwachtingen ook heel hoog liggen. En dat komt er dan niet uit, dan wordt dat een moeilijker. En ook door het seizoen dat Genk draait. Ja, voilà. Is de kritiek sneller daar, wat ook logisch is. Dat maakt alles 2 keer zwaar. Want eigenlijk voor Medina een nieuwe start, eigenlijk geldt dat voor Genk ook een beetje. Hè. Eigenlijk is het zo snel mogelijk dit seizoen, hopelijk voor Genk zo goed mogelijk afsluiten. En als het even kan met Europees voetbal. Maar voor welke zomer staat Dimitri de Condé? Dat is moeilijk. Jongens, dat is echt een drukke. Ja, ik bedoel, Karetses en Loadi, die zullen moeilijk te houden zijn. Mattes Mets, ik heb er een interview dan mee gehad ik heb het gevoel van, dat is niet helemaal uitgesloten toch dat die blijft, maar dat zou echt wel nodig zijn, denk ik, om... Ja, je hebt dan Heine Heijmans, nog Bangura, die ook wel zal blijven. Denk, je hebt toch een klein beetje stabiliteit. Zit hij met het grote spitsen probleem, vraagstuk, van wel niet iemand. Als je iemand haalt, gaat hij bijna 10 miljoen kosten. Gaan we dat doen? Gaan we dat niet doen? En dan zit je bij de creatieve spelers, moet je allemaal links, rechts. Uw backs, links, rechts. Sadik. Ja, Sadik. Daarmee het seizoen begin ik. Ja, bedoel, gewoon die houdbaarheidsdatum is verstreken. Hè. Het zijn mannen die komen naar Genk om de volgende stap te zetten. Die volgende stap komt niet. Ja, die hunkeren ernaar. Dus ik zeg het op 2 kanten de backs. Je hebt rechts El Ouadi. En Cuba zit al 3 matchen niet meer in de wedstrijdkern zelfs. Omdat ze zeggen van Congo kan er ook spelen, dus ik moet keuzes maken. Meer aanvallend. Links Kayembe, die gaat ook nooit blijven. En Medina dus. Ja, het wordt een heel interessante zomer om te volgen voor ons wel. Een verschrikkelijke, drukke zomer zal het zijn. En dat beseffen ze maar al te goed. En vooral ook, na dit seizoen, zoals Christophe net zei, het moet echt wel veel beter. Hè? Ja. Want het vertrouwen is weg van de achterban. Ga er maar aan staan. En na die drukke zomer gaan wij een voorbeschouwende aflevering van 3 uur moeten opnemen. Zoiets, hè. In een paar afleveringen, hè. Voilà. Maar nu gaan we eerst misschien nog kort even naar de Challengers Pro League. Want jullie hebben natuurlijk vorige week al met Siebe gehad over de terugwedstrijden van Lommel en Patro. Maar ik wil toch graag eens een pronostiekje horen nog voor vanavond. We nemen natuurlijk op maandag op. Vanavond wordt die wedstrijd. Ja, onze pronostiek zal snel achterhaald zijn, hè. Absoluut, maar doe toch maar snel. Dan gaan we voor een Limburgse finale. Hè. Ja. Dus, ik zie Patro nog wel iets doen op Beerschot. 1-3. 1-3 voor Patro. Ja. Het was een heerlijke Stijn Stijnen die vandaag zegt, maar Beerschot, ik zal toch nerveus zijn. Ik vraag me wel af, we hebben het hier al gehad over de podcast waar Nangolan en Stijnen in zitten. Ja, er is net een voetbalweekend geweest. Zij spelen vandaag op maandag. Zouden die vandaag podcasten en dan wedstrijddag? Dat kan toch bijna niet? Dat bekeek geen enkel. Misschien in de kleedkamer of zo snel. Zien jullie het trouwens bij een andere ploeg mogelijk dat de coach en een speler samen in een podcast gaan zitten om over het voetbalweekend te babbelen? Want ook dat is eigenlijk iets ongelooflijk uniek, hè?
Ja, Nu, maar alles is... zowel Raja als Stijn zijn ook unieke personages in het voetbal. Voilà. Dus eigenlijk is Stijn en Nainggolan een soort van match made in heaven. Ja, ze zijn... Ja, dat hebben, ja. Ze zijn types aan types, hè. Dus mooi, ja. Ik bedoel, zij... Het grappige is eigenlijk dat toen Nainggolan aankwam, zeiden ze direct van ja, dat gaat botsen met Stijn en nu hebben ze samen een podcast. Ja, voilà. Het is eigenlijk juist het omgekeerde. Ze hebben altijd wel conflictjes gehad met iedereen in hun voetbalcarrière, maar niet met elkaar nu, omdat ze gewoon elkaar begrijpen. En ze leven ook van conflictjes. Ik bedoel, dat zet hen op scherp. Je hebt mensen die elkaar krimpen bij elk conflict en waar je niks meer van terugziet. En je hebt mensen die bij een conflict die daar het vuur uithalen. En zoals ik dat straks zei, de nijd. Het net iets verder gaan. En dat hebben zij allebei wel. En dat vuur kunnen ze dan vanavond gebruiken. Ja, het gaat mooi worden, hè, op het kiel. Nee, dat is nog eens echt een wedstrijd om naar uit te kijken. Het zou fantastisch zijn hè? Als Patro het haalt. Lommel moet het halen na die 3-0. En dat zie ik ook wel gebeuren. En als je dan de play-offs hebt om dan nog te spelen voor die promotieplaats, dan ben je zeker dat één Limburgse club daar al bij is. Dus het zou fantastisch zijn. Ja, ik bedoel, dan heb je altijd een kans dat er tegen Dender tegen een Limburgse club. Ja. Als we terug een derde eerste klasser en een vijfde profclub, want daar zullen we het zelfs nog wel over hebben, denk ik. Ja, dan dat is toch wel heel straf voor een kleine provincie. Hè? Zeker, en dan gaan we hier nog langere afleveringen ook moeten maken. Ja, trouwens, het gaat nogal een seizoen worden. Ja. Het doet me aan denken, onlangs heeft The Athletic, dat is de sportafdeling van de New York Times, heeft nog een uitgebreid artikel gemaakt over STVV. Dus misschien vinden ze Sporting Hasselt dan binnenkort ook. Ja. Voilà, interessant. En we zullen gewoon meteen richting Sporting Hasselt gaan dan. Want Sporting Hasselt heeft het gedaan. Dankzij een 1-0 zege tegen Desselsport zijn ze kampioen. Het was nog erg spannend met een afgekeurde gelijkmaker voor nip buitenspel op het einde, maar er volgde wel degelijk een volksfeest hier net om de hoek. Het heeft ongezien hard geleefd hier. Hè. Ja, het was fantastisch. Hè. En die tegengoal, ik denk dat het goed is dat er niet te veel beelden waren. Want het was... dat is wel een anticlimax geweest. Ja. God lieve deugd. Maar ik heb de beelden nog eens bekeken. Ik kan het niet helemaal zien, maar als je ziet dat hij na die kopbal vlagt al, en dat dan die speler van Hasselt wil die bal wegwerken, echt wel met een gecontroleerde actie, en dan komt dan pas bij die aanvaller. Als daar met VAR en zo op, weet ik het niet. Alleen, ik zeg, de beelden zijn niet goed genoeg om... En het is ook volstrekt onbelangrijk of dat het nu buitenspel was of niet. Ja. Het was buitenspel, want dat heeft mijn pa Zaliger mij altijd geleerd. Is maar op één moment buitenspel, dat is wanneer de scheidsrechter fluit. Ja. Zelfs niet wanneer de linesman vlagt, dat hoeft zelfs niet. Dus de scheidsrechter die fluit, dan is het buitenspel. En al de rest is zever. Hè. Dus, en dat was wel dat was pre-VAR natuurlijk. Hè. Maar dus, op dit moment... En ik moet zeggen, als je dan op basis van de wedstrijd hoeveel kansen ze ook gehad hebben, dan is het dik op basis van het seizoen. Ook als je alle cijfers bekijkt, aantal goals dat ze gemaakt hebben en dergelijke. Het was gewoon de beste ploeg. En ook de ploeg met als je dan vooruit kijkt, met de grootste basis en de meeste kwaliteit en inhoud om het een stap hoger te proberen. Alleen, want dus, weten we dat nog niet. Hè? Sportief gezien mogen ze naar de Challenger Pro League, maar ze hebben geen licentie gekregen. Ze zijn nu in beroep gegaan. Het zou toch ongelooflijk jammer zijn dat een ploeg die meer dan 4000 man op de been krijgt voor een wedstrijd, dat die niet naar de tweede klasse kunnen. Ja, maar we moeten ook wel zeggen, een licentie, goed dat de licentiecommissie er is en de licentievoorwaarden er zijn. Hè. Er zijn gewoon te veel accidenten gebeurd al in het verleden. En die gebeuren nu nog, als je ziet wat met RWDM. Er zijn ooit te veel gezinnen kapot gegaan, ook door mensen door faillissementen, hè, de mensen die niet betaald werden. Niet alleen spelers, maar ook clubmensen en leveranciers en ik weet niet wat nog allemaal. Dus dat men daar strenge voorwaarden stelt om te zeggen van, jongens, als jij profclub wil zijn, dan moet je ook laten zien dat je een budget hebt en dat je met dat budget kan werken en dat je met dat budget iedereen kan uitbetalen op tijd en stond. Dat vind ik terecht. Alleen wat de precieze issues zijn. We hebben het verslag gezien van de licentiecommissie. Er zijn een aantal dingen.
Maar het belangrijkste is blijkbaar dat het budget dat zij voorzien, dat niet volledig gestaafd was met nodige documenten. Niet transparant, van daar komt het geld. En dat zij zich wat sterk maken bij Hasselt, dat die middelen er wel degelijk zijn. En dat die er komen. En als die middelen er komen en zij kunnen dat bewijzen, dan gaan zij in beroep inderdaad ook wel die licentie krijgen en terecht krijgen. Want zoals je zei, als je ziet hoe het leeft en welke basis zij hebben, is dat echt wel een ploeg die in het profvoetbal thuis hoort en zijn plaats heeft. En hopelijk... En hopelijk voor langere termijn. Waar het snel kan gaan. Ja. Want inderdaad, je merkt nu toch dat Sam Kerkhoffs en Rick Verheijen, toen ze Sporting Hasselt overnamen, werd er een beetje lacherig over gedaan dat het voor de tv-show was. Een stunt. Ja. Een stunt om de spoor te promoten, zoals bij Wrexham en iedereen kent. Sunderland Till I Die. Wrexham en Sunderland doen het ook goed, hè? Ja, Sunderland heeft het even heel slecht gedaan na de dingen, want ze zijn naar derde klasse gezakt. Maar nu inderdaad opnieuw oké. En op hoogste niveau, ja. Maar je merkt nu wel dat Sam Kerkhoffs en Rick Verheijen het allebei op hun eigen manier, dat ze het heel serieus oppakken. En dan kunnen ze toch die plaats gaan opeisen, denk ik, in het Limburgse profvoetbal. En het mooie is dat zij verweven geraakt zijn hier in die community. Hè? Mm-hmm. Dus dat zij daar niet zijn blijven boven staan. En dat vind ik echt wel het knappe wat ze gedaan hebben. Ze zijn daar helemaal ingedoken ook. Hè? En op hun eigen manier. Ja. En daardoor hebben we heel jonge supporters, de BV's in de tribune. Iedereen gaat graag kijken, want als ze Matteo Simoni naast zich zien staan en mee supporteren en vieren met de titel, zijn allemaal dingen die meespelen. Hè, zoals ik zeg, de jonge supporters ook vooral. Dus op dat vlak heeft Sporting Hasselt een heel eigen identiteit en heeft het iets hips, iets moderns, waardoor dat ze, als ze sportief ook nog die stappen kunnen zetten, dan kan dat wel eens een sprookje worden zelfs. Ja, en ik zeg het, en ik vind het niet slecht dat de licentiecommissie daar nu streng voor is. En zegt van, mensen laten het zien. Sommige licentievoorwaarden zijn zo, dat wel eens aangehaald. Europa, maar de tribune in Patro, achter doel daar, waarom dat die daar staat, God mag het weten. Hè, ze hebben nog extra doeken moeten bestellen om de zitjes af te schermen. Dat is echt te gek voor woorden. Anderzijds inderdaad... Het basisprincipe van een licentie. Ja, dat je niet zomaar iets doet. Dat je niet fantasten krijgt die zeggen van ik wil even in de belangstelling staan en voilà, we zijn even een profclub geweest, maar er gaat niet meer betaald worden. Sorry, dat kan, dus dat vind ik terecht. En ik ben er ook van overtuigd. Ik zeg het, als zij de juiste concrete plannen en bewijzen daarvoor hebben, dat ze aan alle voorwaarden voldoen. Alleen, dan zullen ze niet worden in eerst amateur gehouden, omdat er een paar zitjes tekort zijn. Zo, dat denk ik. Alleen 5 profclubs in het toch wel redelijk kleine Limburg is wel heel veel. Dat is waar. Natuurlijk, Hasselt is wel de hoofdstad van Limburg. Het is de enige Vlaamse provincie volgens mij zonder een... De spreiding is wel... Het voordeel is wel nog... De spreiding is er wel. Je hebt Lommel, helemaal in het noorden. Je hebt in het oosten Patro. Is er enigszins, Je hebt in het zuiden en Hasselt. Maar dan gaat het over een paar tiental kilometer. Ja, en Limburg is Londen niet. Nee, hè? Zo, nee, dat is waar. Dus we hebben morgen een sporteconoom aan het woord. Die legt het allemaal haarfijn uit. Ja. Nu goed, er moet ook geen 10.000 man naar Hasselt komen. Hè. Daar hebben ze de plaats niet voor. Dus het is ook niet dat ze echt fans gaan afpakken van veel ploegen, denk ik. Nee. Op dit moment niet. Nee. Maar het is wel nodig om de stap te zetten ook. Je weet, ik ben van de Senderlo. Ik weet wat er bij Tesport op een bepaald moment geweest is. Die worden ook kampioen in eerste nationale, kunnen niet stijgen. Want daar is gewoon puur infrastructureel. En ook qua budget en zo. Die mensen zeggen ook van, we gaan niet verder springen dan onze stoklangers. En dan zie je wel, dan heeft heel de club wel een beetje een knak gehad even. Ja. Omdat de supporters ook van, we zijn nu kampioen gespeeld en dan kunnen we niet opgaan. Ja. We krijgen we nu weer dezelfde matje. En we gaan de volgend jaar doen, gaat je wel spelen om kampioen te worden. Want dat is ook nog eens dat moet je ook niet onderschatten. Dat is amateurvoetbal, maar die spelers krijgen ook nog allemaal premies. Dat zijn duur seizoenen, hè. Als je het meeste punten haalt van allemaal dat jaar. Dus het is wel goed dat ze nu thuis blijven, of een deel ervan. Ja. Het is dus wel goed dat je nu als Hasselt zijnde, dat je kan die volgende stap zetten.
En die is wel nodig. En ik heb er wel... Als ik het zo lees en hoor van Sam Kerkhoffs en Rick Vrijen, dat zij zelf toch wel het nodige vertrouwen erin hebben. En dat hebben ze nu wel bewezen de voorbije jaren. Het zijn niet zomaar grootsprekers. Ik heb er zo nog ooit horen vertellen. Die zeiden van, ja, maar dat komt allemaal wel goed. En dat waren mensen die op dat moment al zeiden van, dat is een linkje. En dan heb ik wel vertrouwen, moet ik zeggen. En dat hebben ze verdiend op basis van hetgeen dat ze al gerealiseerd hebben. Voilà, oké. Dan vertrouwen we daarmee in en dan hopen we ze volgend jaar in de Challenger Pro League te zien. En dan gaan we ook nog eens naar die razendspannende titelstrijd van Eerste Provinciale, waar Breebeek het uiteindelijk gehaald heeft ze tegenover Koersel. Breebeek heeft 4-1 gewonnen, Koersel 2-4. Dus het is 1 goal verschil geweest voor die titel. Dat was daar dus nog spannender dan in Hasselt. Ja. Ongelooflijk. En vooral het feit dat dus Koersel al vroeg op voorsprong kwam en tegen 10 man kwam te staan. En nog? Ja, en tegen een degraderende. Ja, voilà. En dan ook. Ja, het is... Ja, en het toch niet kunnen... Ja, niet kunnen doen heeft. Dus, en terwijl Breebeek dan helemaal op het einde nog gescoord heeft. Zo, het is echt wel... Het moet een razendspannende ontknoping geweest zijn. Bij Koersel hebben ze nog wel de hoop, denk ik, om mee op te gaan. Want ook Tongeren heeft problemen met zijn licentie. Mocht dat fout aflopen, dan zouden zij ook nog rechtstreeks stijgen. Anders is het de eindronde nog. Dat is toch anders? Dat is anders. Want Koersel was ook torenhoog favoriet. En dan het niet halen, dat komt toch aan. Begin er nu maar aan die eindronde. Want dat is volgende week al, dacht ik. Ja, dat is toch wel een hoop ontgoocheling dat je weg moet spoelen. Maar er zijn ook mooie verhalen geweest afgelopen weekend. Je ziet in tweede dat Anadol voor de eerste keer naar Eerste Provinciale gaat. Er moet toch... Anadol is een ploeg van... Heusden Zolder. En je hebt Turkse FC uit Beringen. En die zakken dan weer het Eerste Provinciale. En je hebt de Turkse Rangers uit Genk. Die zakken naar Eerste Provinciale. Uit de nationale reeksen. Dus er is heel veel emotie geweest bij onze 3 Turkse ploegen in Limburg. Dat is van het ene uiterste in het andere gegaan. Dus ja, maar ook ik zag bijvoorbeeld Embo die kampioen spelen. Ik herinner me nog. In een ver verleden dat Stef Achter daar nog voetbalde. Heel klein, Mechelen Bovelingen opheers. Een heel klein, echt lokaal ploegje waar ze het dan toch nog doen. Waar 5 spelers, zag ik, gaan stoppen. Dat die gewoon hun laatste kunstje nog. Ja, ik kan me voorstellen, ik denk niet dat die man al thuis zijn. En tussen die zijn gewoon nog... het is nu 2 uur? 2 uur. Ja. Maandagmiddag 2 uur. Ja, het zal ongeveer. Die gaan nu een laatste... Dat is geen uurverschil, nee. Nee, die gaan een laatste nu aan het drinken zijn. Op het gemak. Gelijk hebben ze. Ja, voilà. Ja, dat is het mooie. En ook die laatste speeldagen. Je hebt ook matchen natuurlijk die om niks meer gaan. Maar dan heb je nog altijd wel mensen die uitzwaaien en zo. En dan zie je toch ook wel hoe fel dat provinciaal voetbal... Hoe fel dat leeft. Hè. Je merkt dat ook. Hoeveel mensen dat bezighoudt. Hè. En hoeveel mensen dat bezighoudt en die het volgen ook via ons. Want voor ons was dit een cadeau. Hè. Zo'n laatste speeldag met Sporting Hasselt was het meest gelezen artikel van heel de website. Dus alle andere nieuws meegerekend. En ook Trump geklopt. Sporting Hasselt klopt ook Trump. Ja, als hij dat hoort. Fake news. Ja. Dan mogen ze niet op. Te gevaarlijke club. Die moeten klein blijven. Dus ik wil bij deze ook onze voetbalmedewerkers van harte danken. In dit moment daarvoor aangrijpen. Want het is dankzij hen dat we gisteren ook heel de namiddag dat alles live te volgen viel bij ons. Alle plotwendingen. Dus dat is dankzij hen. Ja, en daar mogen we ook wel eens zelf fier op zijn en vooruit komen. Hè, dat wij toch wel het laatste medium zijn, denk ik, in België. Hè, dat zich zo op die manier doet. Op deze manier blijft. Niet enkel dit weekend, heel het seizoen amateurvoetbal te volgen. Hè. Het lokaal zo blijft volgen, zo dichterbij. En dat we ook overal... tegenstanders van Tess en Hasselt en zo, die zeggen dat dikwijls, die zijn jaloers. Uit andere provincies. Maar goed, genoeg op de... maar zelfs die van Lommel en Patro. Hè, want dat is het. Hè. Dus regionale verslaggeving, sportverslaggeving zit een beetje in een crisissituatie. Hè. Dat is gewoon door besparingen en zo. Maar daarom gaan wij nog maar even door, Christophe. Gaan we doen. Wij gaan door, maar we gaan dat wel doen volgende week, want voor deze week zijn we denk ik wel rond. Dank u wel opnieuw voor jullie deskundige analyses, Christophe en Marnik.
Dankjewel, Sipe, voor de feitjes en de technische ondersteuning. En tot volgende week.